Hello tubes, good day again from the pits in Schagen Classic Demo Race. Well, we can't help it, it's raining a bit, but there are some funny things here, I'll show you. People still inside waiting, but around 12 the first race will start, still a bit early. Oh, nice old thingies. Well, this is how you transport your classic racers. Let's see, that's a smallie, maybe 50 or 125. And something more hidden. Oh, what's this? Oh, Air Maggie. Don't tell Harley. Air Maggie Harley Davidson. Nice old thingies. And on the other side, another Air Maggie. Nice small single cylinder 4-stroke. The big 4-leading shoe front brakes. Oh. Dan moet je zo'n foto maken. Special made, self-made thingy. What the heck do we see? Het is een DKW blok, joh. It's a Mercury outboard motor. Daarom staat dat emmetje erop van Mercury outboard motor, slightly modified to fit into a special sidecar frame. Stond er hier ook nog eentje op. Builder owner. Eraf gehaald. Van de koppeling naar de krukkas. Chopped, removed, renovated, constructed another gearbox. Maar dat is het principe. Chopped a piece off. Holy. Also chain driven, of course. Door een blind bij iemand geweest. Kleister heet die. Die komen eronder van elkaar. Die cabineteurs die was zo mooi zitten. Dit is er eentje van. Nice cooling. En dan 2 bent in de koel. 60 van mij. Nou, ik vind het nou maar. Ja, mooi. Ah, ja. Gaan we geluiden horen? Misschien. Nou, we moeten hem wel een keer aansteken. Ja. Maar hij moet wel. Light the fire. Let's light the fire. Dubbele accu's voor de pomp en voor Ja. Ja, deze gebruikt nogal wat. Hè? Ja? Ik zeg je net al open, maar En er zit geen laadsysteem op, dus Ja, je hebt vonk ook voor ontsteking nodig natuurlijk. ja, daar hebben we een aparte voor. En we hebben ook nog er zit ook nog een waterpompje, Ja. Dat moet je er ook aan draaien. een benzinepomp. Ook nog. Allemaal een beetje stroom. Dat is, ja. Ja, Juice, a bit of juice to start it. ja, er is een en ander aangehangen. A bit of juice. Real racers use wooden shoes. Ja, het gaat om de klompen, hè? Kijk eens. Ja, special racing shoes. Ja. Wow. Nee, ketak. Ketak. We got power. Even wat, hè? Oh. Ja. Mag niet in één keer. Ah. Bit of go-go juice. Ja, hoor. Oei. Bijna. Almost.
The sound of silence. Applaus. Oh nee, geen applaus. Kom nou jongens, applaus. Hij ruikt goed. No more mosquitoes. Geen vliegen meer. Allemaal neergevallen. Allemaal blij kijken. Kijk, ze kijken allemaal blij. Ze kijken allemaal blij. Gelachen, heel smile, hè.